Wat is hier nou zo leuk aan? Hier is zo leuk aan dat we de tijden van vroeger, 1950 en vroeger, dat we die hier kunnen herleven. En dat de mensen het kunnen beleven hoe het vroeger in zijn werk ging met de oogst. Dit is een passie, het is een virus. Als je dat eenmaal hebt, dan ga je niet aan dood, maar mee dood. Wat bent u nou aan het doen? Ik doe wat graan in een zakje. Ik vind het wel leuk om wat mee te nemen. Ik kan het niet aan zijn vader en moeder laten zien. Wat vind je nou van zo'n dag met trekpaarden? Leuk. Waarom? Omdat ik van paarden hou. En wat vind je ervan dat ze gebruikt worden om te oogsten? Ik vind het er leuk uitzien. Blijft dit altijd bestaan? Dat denk ik niet. Gelukkig hebben we nog enkele trekpaardenhouders die wel trekpaarden hebben. Maar toch ook moeite hebben om alles te kunnen doen wat vroeger met de paarden gedaan wordt. En wij willen dat graag behouden. Maar ik denk dat het moeilijk wordt om het tot in de verre toekomst te behouden. Dat denk ik wel.